Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag een leuke dupe video. Ik ga vandaag de Urban Decay Heat Palette vergelijken met de W7 Blazing Palette. De Urban Decay had ik al en ik zag dus toen bij de Bougie Shop deze voorbij komen. En ik dacht echt bij mijn eigen... Iemand heeft iemand gekopieerd? De kleuren zijn echt gewoon bijna identiek. Zelfs de volgorde is gewoon hetzelfde. Het grote verschil tussen deze twee is, deze is 55 euro en deze is 8,99 euro. Dus ik ga vandaag voor jullie testen of je 55 euro moet betalen voor goede kwaliteit. Of dat je ook gewoon 8,99 euro kunt betalen en precies hetzelfde hebt. Nou, ben jij benieuwd wat ik van allebei deze paletjes vind en of deze echt beter is of deze alsnog beter is. Of dat ze even goed zijn, allebei slecht zijn. Blijf dan gewoon even kijken. Nou, ik heb hier de twee paletjes. Dit is de Urban Decay en dit is de W7. Nou, die van Urban Decay heb ik al heel vaak gebruikt voor verschillende make-up looks. En deze heb ik helemaal nieuw. Ik heb die nog niet gebruikt. Deze is ook pas vandaag binnengekomen. De plastic eraf. Nou, als dit niet echt een namaak is van deze, dan weet ik het ook niet. Nou, hier heb je ze naast elkaar. Wat me al meteen opvalt is dat die van de Urban Decay iets meer richting de rood is. En die van de W7 iets meer richting de bruin. Maar je kunt echt heel duidelijk zien dat ze echt deze van Urban Decay hebben gezien en dachten, oh mooi, we gaan die betaalbaarder maken. Nou, er zitten ook weer twee kwastjes in. Deze van Urban Decay en deze van W7. Ik pleur de kwastjes altijd weg, omdat ze er altijd zo uitzien. En dit gebruik ik niet. Deze van Urban Decay echter is wel heel goed. Ik vind ze allebei fijn, deze kwast en deze erboven. Dus ik gebruik deze gewoon echt. Qua kwaliteit van het doosje is die van Urban Decay ook beter. Maar ja, het is ook een stuk duurder. En deze heeft een spiegeltje en deze niet. Dat zijn een beetje de verschillen. Ik ga ze nou even op mijn hand swatchen, zodat we echt de kleuren naast elkaar kunnen zien. Oké, ik heb de swatches wel een beetje scheef gemaakt. Maar je ziet echt heel goed de overeenkomsten. De bovenste zijn van Urban Decay en de onderste zijn van W7. Ik moet je eerlijk bekennen dat ik best wel in shock ben. Toen ik ze swatchte, de kwaliteit is oprecht best wel goed. Kijk maar naar deze. Deze is echt heel gepigmenteerd, bijna hetzelfde als die van Urban Decay. Dus qua swatches lijken ze echt heel veel op elkaar. Ik vind het echt heel knap gedaan. Nou, de swatches van deze W7 palet... Ik had het echt niet verwacht. Ik zeg het je echt heel eerlijk. Ik had geen goede kwaliteit verwacht. Omdat dit doosje is ook allemaal zo goedkoop. Hij valt steeds dicht en zo. Dus ik had niet echt... Ja, de kleuren lijken wel echt op elkaar. Dat kon ik al wel echt meteen zien. Ze hebben echt elkaar nageaapt. Of ja, zo moet ik hem houden eigenlijk. Maar ik had de pigmentatie niet zo goed verwacht. Want de pigmentatie van deze is echt absurd goed. En hij blendt ook fijn en zo. Dus ja, ik dacht dit wordt echt heel moeilijk voor W7. Maar... tot nu toe ben ik echt in shock. Ik vind ze echt heel goed. Nou, laten we nou maar gewoon beginnen met mijn gezicht dan. Hopelijk blenden ze ook even goed. Ik doe eerst mijn Kiko Hydra Pro Glow op. Dit is eigenlijk een dagcreme voor de droge huid. Er zit een glans in waardoor je gezicht een beetje gaat glimmen en minder droog wordt. Maar ik gebruik het ook als primer. Want hij plakt ook een beetje. Dus vandaar dat ik hem ook geschikt vind als primer. Dus het is een beetje een dagcreme en een primer in één. Je hebt deze dagcreme ook in de Hydra Pro Mat. Dus als je een vette huid hebt... dan zou ik die halen en die maakt je huid wat matter. En dan heb je ook gewoon een dagcreme en ja, een primer in één. Je kunt natuurlijk gewoon nog een primer erop doen als je wilt. Want ja, wat die dus niet doet is je poriën vullen of wat dan ook. Dus je zou eventueel nog een primer hier kunnen doen als je echt grove poriën hebt ofzo. Maar voor de rest is die echt prima. Ik ga ook even mijn Smashbox primer gebruiken om het hier iets smoother te maken. Ik doe echt maar een heel klein beetje gewoon hier bij mijn neus. En that's it. Oké, welke foundation ga ik opdoen? Is altijd zo nadenken voor welke foundation ik ga. Ik ga voor de Wet n Wild Photo Focus Foundation in de kleur Golden Beige. Ik heb deze al een tijdje niet gebruikt. Dus het wordt weer tijd om hem te gebruiken. Dit is de lichtste foundation die ik heb. En ik ben nou ook echt op mijn licht. Want ja, winter. En ik ga altijd wel zonnebanken. Maar ja, ik ging altijd één keer in de week. Want dan word ik echt zo heel mooi bruin. Dan heb ik echt de perfecte kleur die ik altijd wil. Maar ik zeg je eerlijk, ik ben echt te lui om steeds daarheen te gaan. En dan 20 minuten onder dat ding te zitten. En ik verveel me altijd. Ik weet dat veel mensen zich echt daaronder kunnen ontspannen. Maar ik weet niet, ik kan dat niet. Ik verveel me gewoon. En dan denk ik dat ik even ontspannen ben. En dan kijk ik weer op de klok. En dan moet ik echt nog een kwartier. Dan is het pas 5 minuten voorbij. Dus ja, zonnebanken is nooit echt een succes voor mij. Ja, of ik ga even een maand, dan ben ik even energiek om te gaan. Ja, en dan is het weer klaar. Wel zonde, maar ja. Als concealer natuurlijk mijn Make-up Revolution concealer in de kleur C5. Dit is nou echt de concealer die ik nou echt iedere keer ga gebruiken. Want ik vind hem zo fijn. I can't. En ik weet dat hij nou ook in Nederland te koop is bij beauty88.nl of .com en bij Bougie Shop.
Alleen zijn bijna alle kleuren steeds uitverkocht. Dus mocht je hem toch willen en je hem niet hier kunnen bestellen, ga dan even naar tembeauty.com en bestel ze daar, want daar zijn de kleuren er gewoon. Je kunt dan alleen niet betalen met Ideal. Dus je moet dan of een creditcard hebben of PayPal. En dat heb ik ook gewoon gedaan, ik heb betaald met PayPal. Het wordt echt tijd voor een nieuwe beauty blender voor mij. Ik moet nog steeds naar de winkel om die te halen. Want nu heb je hem ook in het blauw of ja, een beetje blauw-groenachtig ofzo. Dus ik wil hem nou in die kleur. Dus ik moet echt even snel naar Douglas of Easy Paris. Om een andere beauty blender te halen, want dit kan niet meer. Ik doe ook de concealer een beetje op mijn oog. En dan gebruik ik dat gewoon gelijk als oogprimer. Als ik dit soort video's maak, hè. Als het eigenlijk vooral gaat om mijn ooglooks. Zouden jullie dan gewoon alleen de ooglook willen zien? Dat ik gewoon mijn gezicht al heb opgemaakt en dat je al gewoon meteen de ooglook ziet? Of vinden jullie het fijner zoals ik het nu doe, dat je gewoon ook ziet wat er op mijn gezicht en zo? Stem even hierboven alsjeblieft, want dan weet ik dat. Ik persoonlijk vind het altijd fijner als ik gewoon alles zie, dus ook het gezicht, vandaar dat ik dat nu ook gewoon doe. Maar als jullie iets hebben van ja nee, skip maar gewoon, doe maar gewoon gelijk de ogen. Dan stem eventjes op dat. Ik gebruik de Kiko Weightless Perfection in kleur N80 en deze doe ik onder mijn ogen. Dit is een lichte kleur. Dit is een foundation poeder. Maar ik doe die gewoon onder mijn ogen, want ik heb niet altijd zin om te baken. Normaal bake ik altijd, vooral in mijn video's. Maar ik weet niet, ik heb er gewoon niet altijd zin in. En dit doe ik op alle plekken waar ik concealer heb gedaan. En ook op mijn oog, want daar zit nou ook concealer en dan is dat ook gewoon meteen gezet. Nou, dan ga ik beginnen met de ogen. Ik doe aan deze kant Urban Decay en aan deze kant W7. Ik weet nog niet wat voor look ik ga maken, maar het wordt vast een hele rode look. Het wordt een hele warme look. Ik pak van de Urban Decay de tweede lichtste kleur. En die gebruik ik om mijn hele oog af te poederen. En dan pak ik van de W7 ook de tweede kleur. En die gebruik ik ook om dit oog af te poederen. Het verschil met deze twee kleuren is dat de Urban Decay mat is en deze niet. De kwasten zijn schoon, maar bijvoorbeeld van dit soort platten, dan pak ik die kant voor Urban Decay en dan deze kant voor W7. Van mijn Urban Decay palette pak ik nou de kleur Low Blow. En die doe ik als transitiekleur in mijn hele elkaarboog. Ik ga best wel hoog. Want ik merk altijd als ik me heb opgemaakt en dan foto's maak, voor bijvoorbeeld Instagram, dat ik toch elke keer te laag zit met mijn kleur. Dus ik moet iets hoger gaan. Nou, zoals je ziet heeft Urban Decay heel veel pigmentatie. En dan pak ik van mijn W7 ook de vierde kleur. En die doe ik ook in mijn elkaarboog. Ook deze heel veel pigmentatie. Het is gewoon bijna evenveel als die. Oh my god. Die kleur is alleen iets donkerder. Deze is iets lichter. Dat is voor nu echt het enige verschil die me opvalt. Want ze blenden allebei echt even fijn. Ik ga er even iets meer van aanbrengen, zodat het iets donkerder wordt, zodat het beter matcht met deze kant. Het is gewoon bijna hetzelfde. Ze blenden ook gewoon even goed. Tot nu toe gaat het goed. Dan pak ik de kleur He Devil van mijn Urban Decay paletje. En die doe ik ook in mijn elkaarboog, maar dan iets eronder. Dus iets lager dan de kleur van net. En deze kleur gebruik ik gewoon om de look iets roder te maken. En dan van mijn W7 paletje pak ik ook die rode kleur. En die breng ik precies hetzelfde aan. Oké, nou begin ik wel een verschil te zien. Deze is niet zo goed gepigmenteerd. Maar kijk, weet je wat het is? Er is zo'n groot prijsverschil. Dat het eigenlijk qua prijs top is. Het verschil tot nu toe is dat deze echt iets donkerder is dan deze. Deze is iets dieper. Iets dieper gepigmenteerd. Terwijl deze is iets feller. Dat maakt deze niet per se slechter. Het is gewoon net een iets ander soort kleur. Je kunt zelfs dit mooier vinden als je houdt van meer fellere kleuren dan deze donkere kleuren. Van mijn Urban Decay paletje pak ik de kleur Enfuego. Deze doe ik in mijn buitenste ooghoek. En van mijn W7 paletje pak ik dan ook gewoon die kleur. En die doe ik ook in mijn buitenste ooghoek. Zoals jullie ook gewoon steeds kunnen zien, pak ik steeds een andere kwast per oog. Dus niet dat je denkt dat ik nou allemaal kleuren meng. Want als ik één kwast ga gebruiken voor allebei de kleuren, ja, dan begrijp je wel dat ze in elkaar worden gemengd. En je niet oprecht kunt zien of er een verschil is qua kwaliteit en qua paletje. Deze laatste kleur heeft dit oog iets paarser gemaakt. En dit oog iets minder paars. Deze paarse kleur is iets minder paars. Ik breng er even iets meer van aan om het toch iets donkerder te proberen te maken. Met dit paletje kost het dus wel iets meer werk om het donkerder te maken, wat dieper te maken. Maar dat is serieus tot nu toe echt het enige wat ik dan minder zou kunnen vinden aan dit paletje. Maar nogmaals, voor die prijs is die gewoon top. Dan pak ik de kleur Amber van mijn Urban Decay paletje. Ik vind dit de mooiste kleur in het hele paletje.
deze ga ik op mijn hele ooglid doen. Ik maak mijn kwast ook nat met setting spray. En dan met de andere kant van de kwast pak ik die kleur ook in mijn W7 paletje. En ook hier doe ik setting spray op. Nou, ook deze kleur lijkt heel veel op elkaar. Ik zie hier echt wel echt een verschil. Deze glimt en glinstert veel beter dan deze. Dus ik vind deze wel echt de winnaar. Deze daarentegen is echt bijna even gepigmenteerd. Het enige verschil is gewoon de glans. Deze heeft een hele mooie bruin-gouden glans. Deze probeert dat ook te zijn, maar het lukt niet helemaal. Nou ga ik met de twee kwasten van het begin, die ik voor mijn allereerste crease kleur heb gebruikt, ga ik het allemaal nog even uitblenden. Nou, ze lijken best wel op elkaar toch? Alleen de glimmende kleur verraadt echt dat ik twee dingen heb gebruikt. En ik moet toch wel eerlijk bekennen, Urban Decay blendt iets beter dan deze. Hier moet ik toch wel iets meer echter in, terwijl dat hier niet hoeft. Dan pak ik de allerlichtste kleur van mijn Urban Decay paletje. Deze kleur doe ik onder mijn wenkbrauw. En dan pak ik ook die lichtste kleur van mijn W7 paletje. En daarmee ga ik ook onder mijn wenkbrauw. En er is op zich bij allebei de paletjes niet echt veel fallout. Dus er valt niet echt heel veel poeder hieronder. Ja, hier is nou wel een beetje donker poeder gevallen. Dat is echt minder. Maar ook dat doen ze dus gewoon allebei goed. Ik ga heel even snel een wing maken en nep wimpers al doen en dan kom ik zo terug. Nou, daar ben ik weer. Ik heb mijn wimpers erop gedaan. Ik heb natuurlijk weer wimpers gebruikt van de AliExpress. Dit zijn de A14. Het zijn hele mooie, lange, extreem lange, maar wel natuurlijke wimpers. Maar we zijn er nog niet klaar met de ogen. We gaan natuurlijk ook onderdoen. Ik pak van mijn Urban Decay de kleur Cayenne. En die doe ik hier gewoon eens onder. Weet je wat ik altijd heel raar vind? Kijk, ieder zijn dingen, maar ik vind het gewoon echt heel raar. Als mensen hun ogen helemaal zo full glam opmaken, zoals ik vandaag heb gedaan. En dan onder geen oogschaduw doen. Ik vind het dan zo niet af. Dan heb je hier helemaal mooie oogschaduw en dan hieronder niks. Ik vind het altijd zo raar. En ik pak in mijn W7 paletje precies ook die kleur. En die doe ik dan ook gewoon hieronder. Kijk even deze pigmentatie, mensen. Oh my god, dit is zo'n goedkoop betaalbaar. Goedkoop en betaalbaar is een beetje dubbelop. Maar dit is zo'n betaalbaar make-up merk. En kijk echt, they are stepping up their game. Ik zweer het. Betaalbare make-up merken worden echt steeds beter. Dan pak ik weer de kleur Enfuego van mijn Urban Decay palet. En die doe ik hier nog op om het iets donkerder te maken. Want ik wil het iets meer, ja, donker hebben. En die kleur pak ik ook in mijn W7 paletje. Een beetje mascara. Dit is trouwens mijn favoriete Essence mascara. Het is like 2 euro of 3 euro. En dan pak ik mijn Essence koolpotlood en die doe ik in mijn waterrand. Is het nou waterrand of waterlijn? Ik weet niet. Wie weet het? Kan iemand mij vertellen? Is dit waterrand of waterlijn? Ik denk waterrand. Ik weet niet zeker. Dan is de ooglook af. Nou, beslis zelf maar. Wat vinden jullie ervan? Ik vind ze heel veel op elkaar lijken. Ik ga met mijn NYX Contour Palette deze kleur gebruiken om te contouren. Sinds ik neuscontouren heb ontdekt, moet dat gewoon altijd. Anders vind ik mijn neus te breed of zo. Het moet nou gewoon echt altijd. En dan doe ik een beetje losse poeder er zo naast. Waardoor mijn neus straks lekker smal lijkt. Met de nadruk op lijkt, want hij is het niet. Ik ga met precies dezelfde contourkleur ook mijn gezicht contouren. Oké, die foundation poeder die ik toen straks onder mijn ogen heb gedaan. Dat was de eerste keer dat ik die heb gebruikt voor onder mijn ogen, ik moet zeggen. Ik vind het hieronder nou niet licht genoeg. Dus ik ga even deze gele bananenkleur pakken van mijn contour palette. En ik ga nog even dat hier extra aanbrengen. Nou, 3 keer raden welke bronzer ik ga gebruiken. Benefit hula. Weet je welke bronzer ik ook extra zou willen hebben? Want ik zie heel vaak op YouTube dat ze die heel goed vinden. Die hele grote van Tom Ford. Maar ja, we weten denk ik allemaal wel hoe duur Tom Ford is. En ja, vind ik dat echt waard voor een bronzer. Kijk, voor foundation vind ik die bedragen allemaal, ja, wel waard. Maar voor een bronzer heb ik altijd iets van, ja, hij is wel heel groot, dus je doet er echt heel lang mee. Maar ik weet niet per se of ik er echt ook heel lang mee wil doen. Want ik wil altijd vaak wisselen van make-up producten, omdat ik, ja, ook video's maak. Dat is meer iets voor als je geen video's maakt en gewoon één goede bronzer wilt voor 5 jaar. Dan kun je dus zoveel geld besteden aan een bronzer. Als blush gebruik ik deze van Clinique in de kleur 20. Ik gebruik mijn Beauty Bakery poeder om mijn contour hier strak te maken. Welke highlighter ga ik gebruiken? Ik denk van mijn Anastasia Aurora Glow Kit en dan de kleur Lyra. Dan haal ik even dit van mijn neus af, want ik moet daar ook highlighter doen. Because ik doe altijd highlighter ook op mijn neus. En ja, ik weet dat veel van jullie dat lelijk vinden.
Maar ik weet ook dat veel van ons het mooi vinden. Weet je wat iemand een keer tegen mij zei? Dat ik lijk op een rendier als ik mijn neus highlight. Nou, ik hoop wel een beetje een knappe rendier dan. Moet wel een beetje knap zijn, ook als rendier. Kunnen geen lelijke rendier zijn, snap wat ik bedoel? Oké, wat gaan we doen met onze lippen, mensen? Ik ga gewoon voor nude. Pak mijn MAC Etcetera lippotlood. En dan pak ik mijn Kiko Matte lipstick in de kleur 301. Dus een hele mooie bruine kleur. En dan mijn setting spray van BH Cosmetics. Nou, ik vond het echt heel leuk om deze tutorial te maken. De kleuren lijken echt heel veel op elkaar. Wat ik hierover te zeggen heb, er zijn een aantal verschillen. Het eerste verschil is dat de glimmende kleuren niet op elkaar lijken. De glimmende kleur in deze is echt veel meer glans dan deze. Deze heeft bijna geen glans, terwijl deze wel echt heel veel shine. En dat vind ik persoonlijk mooier. Want ja, als ik een glitterkleur gebruik, wil ik ook glitters. De matte kleuren echter lijken heel veel op elkaar. Deze blendt iets beter dan deze, maar deze blendt absoluut niet slecht. Het is nou alleen omdat ik ze echt vergelijk dat deze iets minder is dan deze. Maar als ik gewoon deze zou gebruiken alleen, is gewoon top. Hij is maar €8,99 mensen. En het derde verschil is, de kleuren lijken wel echt veel op elkaar. Alleen deze zijn iets feller en lichter. En deze zijn iets dieper, iets gepigmenteerder. In principe, als ze even duur waren geweest, zou deze hebben gewonnen. Maar omdat deze slechts €8,99 is, het prijsverschil is groter dan de kwaliteitsverschil. Dus als je iets hebt van ik ga echt geen €55 betalen, is deze echt een goede dupe. Hij is echt niet slecht. Het is echt een goed oogschaduwpaletje, vooral voor deze prijs. En ik moet echt eerlijk bekennen, ik had het echt niet verwacht. Echt totaal niet. Nou, vond je deze video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren als je nog niet bent geabonneerd. Zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's per week. Elke zaterdag en dinsdag om 1 uur komen ook hier en daar leuke extra video's. Laat me even weten wat jullie vinden. Welke vinden jullie beter? Wat vinden jullie minder? Let me know in de reacties. En dan hoop ik jullie snel weer te zien bij de volgende video. Doeg!